best moeilijk om elke dag op te staan. Maar je wordt er natuurlijk wel sterk van. Goeiemorgen, vlekje. Zeker niet goed geslapen of zo. Nou, dat houdt ook niet over. Ben jij er zo eentje? Als jij zo hoog nodig wil blazen, dan heb ik nog een leuk klusje voor je. Ik heb ook een tuinslang, maar jou hoef ik tenminste niet uit te rollen. Ga je gang. Vakwerk, al zeg ik het zelf. Goed gereedschap is het halve werk. Ik wil zo meteen wel even pauzeren, Tumtum. Ik moet hier altijd van naar de wc. Heb jij daar nooit last van? Water, water. Hey, Poes, wat ben jij vroeg op? Hey, hallo, Dolly. Je bent precies op tijd om me te helpen met het kijken naar de bloemen. Hey, ik wist niet dat er een cactus bij zat. Nou ja. Potverdorie. Hier, pak aan. Nou krijgen ze. Ga er maar aan staan. Dit is de allereerste keer dat een potplant bij me wegloopt. Geen paniek. Die komt heus wel weer terug als die dorst heeft. Weer een hek plat. En dat is nog niet eens gevoetbald. Hebben die mollen zeker weer liggen dollen? Nee, dit kan niet waar zijn. Dat ziet er ook niet al te best uit. Die kan wel wat water gebruiken, zo te zien. Nee, er is niks mis met die plant. Dit is een hangertje. Geen geintjes, Dolly. Je ziet toch dat die hangt? Ja, dat hoort ook zo. Dit is een hele zeldzame plant die je alleen in de tropen vindt. Het is hier wel warm, ja. Als ik jou was, zou ik maar heel zuinig zijn op dat plantje. Misschien is het kapitalen waard. En als die mol hier weer op visite komt, dan ben je hem zo kwijt. Weet je zeker dat het geen begonia is? Als dit geen hangertje is, mag jij mijn schild opeten. Maar dan moet ik hem hier niet laten staan. Dat is levensgevaarlijk. Ik plant hem ergens waar geen mol er meer bij kan. Van hangertjes moet je altijd afblijven. Ja, maar als ik er niet aankom, doet die mol het wel. Dan moeten we nou net niet hebben. Het is net een paleis met in het midden een mooie prinses en dan ben ik de poortwachter. Huh? Aanvallen! Dan moet je toch echt vroeger opstaan, makker. Jappa! Oh, ik heb het garantiebonnetje niet meer. Jotto! Zullen we ruilen? Ja, je kunt wel lachen met zo'n mol. Ho. Ja, als ik iets zeg, verstaan ze me toch niet. Nou, heb ik wel tegen Boes gezegd dat die plant een hangertje is, maar dat ding gaat steeds meer op een krokus lijken. Hoe zou ik dat nou toch te weten kunnen komen? Ja, even in een plantenboek kijken. Hij moet hier toch ergens bij staan, of ben ik nou gek? Ben je nou helemaal? Geef onmiddellijk terug. En durf eens over maagpijn te beginnen. Eens even kijken. Ah, kijk eens wie we daar hebben. Dat is hem. Nee, niet doen. Pas op. Dit is verboden toegang. Moet ik weer met die broek naar de stomerij? Neem voor mij dan een hangertje mee. Het is moeilijker om die plant heel te houden dan mijn klompen. Hé, hey, kloppen we tegenwoordig niet meer? Weer een kip zonder kop. Laat mij maar eventjes. Doe maar duur. Daar moet je heel zuinig op zijn op die snavelwortels. Wacht maar eens even.
Alsjeblieft. Hé, Poes, ik loop al een uur naar je te zoeken. Rustig maar, je hangertje is helemaal veilig. Ik heb het nog eens opgezocht. Maar ik denk dat het hangertje van jou... Daar is toch zeker niks mis mee? Nou, dat niet meteen, maar... Ik mis een struisvogel. Best lekker zo'n eentje lopen. Ja, maar wie laat wie nou uit? Ik denk dat dit wel ver genoeg is. Even opletten, jongens. Ik trek een streep en daar mogen jullie niet overheen komen. Dat lijkt me niet zo moeilijk, of wel? Nee, niet over de lijn. Hier blijven. Je kunt toch wel snappen dat Tumtum en Struis niet stil gaan staan voor een streepje? Natuurlijk wel. Het moet alleen wat dieper. Ja, het is niet zo gemakkelijk. Je moet er wel wat voor over hebben om zo'n zeldzame plant te beschermen. Hoe moet ik hem nou vertellen dat die plant helemaal niet zo zeldzaam is? Hij wil gewoon niet naar me luisteren. Poes, stop nou even. Ik moet je wat vertellen. Maak nou even niet zo'n herrie. Zo, dit is al diep genoeg. Oeps. Die komen niet meer aan dat hangertje. Het was gelukkig wel een zachte landing in dat riviertje. Moeten we misschien niet even kijken of we ze kunnen helpen of zo? Wel, nee, die lopen niet in 7 sloten tegelijk. En ik kan mijn hangertje toch niet te lang alleen laten. Poes, wacht nou even. Ik geef het op. Ik weet het niet meer. Ik moet er niet aan denken dat ik hier naar beneden zou vallen. Er is maar één plek waar je echt veilig bent. En dat is in mijn eigen kleine huisje, lekker warm en geen mollen. Hé, sinds wanneer kan Dolly vliegen? Dolly! Poes, hier ben ik. Dat meen je niet. Oh. Geen paniek, geen paniek. Vooral rustig blijven, geen paniek. Gek, vooral rustig. Pak aan. Nou, ik laat me niet inhalen door een emmer. 1, 2, 3, bingo! Hebben jullie misschien mijn hangertje gezien? Huh? Mijn levenswerk. Waar heb ik dit aan verdiend? Alles voor niks gedaan. Stel je niet zo aan, Poes. Zo erg is het niet. Je krijgt van mij een nieuwe die nog veel mooier is dan deze. Let maar eens op. Voor je het weet ben je deze al lang en breed vergeten. Zoals die is er geen één. Je hebt zelf gezegd dat dit een hele zeldzame plant is. Die vind je nooit meer. Dat weet je net zo goed als ik. Ik wil nu even alleen zijn. Waarom wil die nou niet luisteren? Die plant is niet zeldzaam, Poes! Dolly? Zie je nou wat ik bedoel? Waar heb ik die meer gezien? Het is eigenlijk familie van de krokus, maar dan een beetje helemaal anders. Hij groeit overal en tot nu toe komt hij alleen niet voor op de Noord- en op de Zuidpool. Poes, denk aan je bloeddruk. Dag! Dat zullen we nog wel eens zien. Kom hier, jij. Ik zal jou eens water geven. En daarna ga ik je wieden. Oh, Poes, ik zal het nooit meer doen. Ja, daar zorg ik wel voor. Waarom kan ik nou toch niet vliegen? Wacht maar, ik zal je een handje helpen.